Natuurlijk wel. Het boek uit lezen. Welkom. Ja, ik blijf Ik ben helemaal niet bang. Heb je? Daar, rond wel op de hoek. Kleine doen, Dat is nog een linkerbank in. Hij zegt, dan moet ik met mijn baas gaan stelen. Hij is er nog in te maken. Moet je dat wissen? Werkweek. Dat is de hele werkweek. Die stond te gooien. Ik ben er niet meer hij werd een kampioen met Bart van der Haven en Amerikaanse ketchup. Maar met wat zoveel honkbal. Met twee. Ja, maar is het niet. Oh! Hoor je hem krijgen? Ja, Nee hè? Niet meer nodig. Nee hoor.
Ja? Nee, het is wel nooit. Oeh, die nederbak. Alles wel voor jou. Hij zit bij jullie, hè? Hij zoekt gelijk 4 uit 5. Heel leuk.